zei ze direct was, mag ik even op een tablet of op een televisie of even gamen? Ja. En wat zei die man dan heel vaak? Nee. Wat wij der? Kom voor het jacht. Wie willen net bang van die? En je broer of zus kijk wel eens verveeld en stoort hij hem wel eens bij je watje? Ja. Goeiemorgen, een nieuwe week, een nieuwe weekenvlog. En ja jongens, het wie weer een week in mei? Van alles en nog wat. Deze keer in de vlog, ik ben bij mij de boekentour op een paard. En deze keer ben ik in Droegenham bij de Tarisse. En ik liet je hem heel door haar nieuwe dekbedje, waaruit ik mijn inspiratie haal van mijn muurschildering die ik maakte kom. Ik ga nog mooie kleurplaten krijgen, dus te vol om op te nemen. Maar eerst dus op naar Droegenham, de Tarisse. Nou, goeiemorgen. Het is weer Safir. Ik mij weer op een paard met het boek Zaken ontdekt en Woendereiland. En deze keer op de Tarissing in Droegenham. Als het goed zitten er 2 klassen naar van mijn kleer. Ik had gitaarken mee, ik had de boekjes mee, ik had stickers mee, tattoos mee. Nou ja, wat wel net meer. En vol goeie moed. En nog ging ik erheen. En ik neem je natuurlijk even mee. We binnen op boekentour. Zaken ontdekt en Woendereiland. Let's go. Zie ik alles tillen, want ik ben aardig wat ben. Dus ik ga de boeken wat verdeeld. Pas net al hier in de koffer. Ik ga een peer in de gitaarkoffer. Hier nog een peer in. Dus even beulen. Yes. Nou, dit was het. Goedemorgen alweer. Ik ben hier in Droegenham. Op de Tarisse. En dit is groep 4 of 5, hè? Ja. Zij zal je eens even hoi. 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 We gaan een heel leuke mannen van mij te starten, of net? Ja. Zo doe het. Dus dan zet ik dit even bij hem daar. Zo. Is het meer maar? Ja. Dit is het boek en dat heet ons Zaken. Zaken is mijn zoon en die is 9 jaar. Ben je er gewoon van 9 krijg net? Ja? Ja, ik. Oh ja, sure. Nou, 9 jaar. En hij hem dan echt wel eens, had je hem thuis binnen en dan zei je hem misschien, had je hem, oh ik verveel me zo. En dan zei je hem direct was, mag ik even op een tablet of op een televisie of even gamen? Ja. En wat zei je hem dan heel vaak? Nee. Nou, dat gebeurt bij ons dus echt heel vaak. En weet je wat ik nou altijd zeg? En ik het boek echt een beetje hoor. Als je die fantasie broekst, kiest je wijze waar ze maar wijze was. Je kiest een ruimtevader wijze, je kiest een bakker wijze, je kiest een boer wijze. Maar als je die fantasie broekst, kiest je echt overal wijze was. Je kiest in de ruimte wijze, je kiest op een skip wijze. Dat is toch zo? Als je die fantasie broekst, dan kiest je. En dan weet ik wel eens schierig, want waar broekt mij het bladje die fantasie wel eens? Vingers. En waar en waar best dan? Vingers. Wat doe je wel eens? Ja. Ik gebruik zo mijn fantasie dat ik een draak ben. Een draak, Jerkje? Heel goed. Om mijn eigen spelletjes te ontwerpen wanneer ik niet meer mag wakker zijn in de nacht. Oh, dat is echt een goeie, ja. En nou? Nou, soms als ik dan even alleen speel, dan doe ik net alsof dat ik met mijn vriendin speel. Dat ga ik vroeger ook wel eens doen. Nog meer. Maar nou ben ik wel eens schierig, want ik zei van, doe eerst een roemtevader worden. Maar ben je ook wel eens bijvoorbeeld, jongens die het soldaatje bladje misschien? Of dat ze krijgt toch of bij een profvoetballer? Ja, zie, er komen er meer vingers omheen, hè? En ben je wel eens vrouwen die wel eens kapster spelen, die ook was hier toch? Ja. Nou ja, en zo zeg ik dus dat ik altijd je zaken leven jongen. Als je die fantasie broest, kiest je wijzen, waar maar wijzen was. En kiest je wijzen, maar wijzen was. En dan gaat er een hele verhaal voor je, want dan is bladje net meer saai, maar dan is bladje gewoon super cool. Ik zie je nog hier een vinger. Hij heet zaken. Echt? Nou, dat is toch... Nou, door we krijgen dat we dit in heid van vroeger hebben. Zullen we dat wel? Ja, zullen we dat wel? Dat is ook grappig. Ik lees even een stukje in het var. En zat ik zei, je krijgt aanstaan al hier een boek van mij. Dus dat is misschien wel leuk. Ik heb een mooi hier lezen of thuis. Yes? Nou, ik ga dus dit boek schreeuwen. Maar ik kan net zo mooi tekenen. Daarvoor ga ik Skelt te vregen. En Skelt is nog een jong feind. En die had het al hier heel mooi illustreerd. Hiet dat in mijn jewelry. Nou, en together met Rudolf Jan beleeft zaken dus van al je avonturen. Ja, ze ontdekken een wondereiland, dus ze gaan op ontdekkingsreis. Dat gaan ze bedacht. Ze hebben fantasie. Hun fantasiebroeders zijn, wist wat? We gaan op de boot en we gaan op ontdekkingsreis naar een wondereiland. En het leukste is, ik ga je zaken zijn, wist wat jongen, neem de vlagcamera met mij en dan kunnen we die, dus vlagje is echt mij aan boord. Vlagje die zit bovenin het kraaiennest en zaken Rolf Jan die zullen koersen. Want het is al nacht, ze zijn al heel lang op reis.
Vloggie diekert het tjust erin. Het is stil. Jest alleen nog het wettertje in de boord aan ons. En dan... Hatsjoe! Soms er jij, zei Zaken. Dat wie ik net, klinkt het slieperige woord van R.J. Zaken verzit van kleur. Wat had er dan jet? Hast ook correct proest, Vloggie? Beziek het er? Nee, dat wie ik net. Ik ben het verkocht en ik ben zo fit als een bijker. Waarop Vloggie naar hem. Hatsjoe! Ja, dat is op een nij. R.J. wie is de kant van het lood niet? Het komt tussen de ton bij. Sjug even, jong. Zaken kielskrabbelt zijn kiel. En beziekert de lege stem van zijn heidnijd. Wat is er? Kom voor het licht. Wie ben er net bang voor die? Maar zijn stem trillet en daar baalt ervan. De ton op het dek verskowen een lietsbietje. In Ian rolt er een apel achterbij. De kant van de jongens en vlog uit. De jongens sjuggen qua benauwd om. Wat beweegt er tussen de ton? Ik is het, Ildau! Oh, met haar roze strikjes en stuntjes komt Ildau te vastschieten. Zelfs verzekeren geeft ze mij haar handen in de zijde van de jongens en vlagjes staan. De jongens zijn teleurgesteld. Poef, voor het avontuur, voor het zeeën, voor het jachtkwal, alles voort. Waar wie stiekem mij op zeereis gingen. Het zuske. Hij een broer of zuske, of andere broer, zuske, ik wel eens vervelend en stoort hij hem wel eens mij een watje. Ja. In Ian wie is ik op het schip en toen moesten ze helemaal hun verhaal weer aanpassen, want ja, zeiden ze dat natuurlijk net betacht zal iets van mij op het boord. Hoe dat orient, maar mezelf maar even verder lezen. Ik hier krijg als die fantasiebroekjes wezen waas maar worst. We hadden er een hele mooie videoclip bij maken. En dan wil ik graag dat je hem heel goed opletten. Want Zaken die broekt heel vaak zijn fantasie in een videoclip. En dan ben ik heel benieuwd dat je hem om te horen kennen. Wat hij al je wut en waar hij oerlijk komt. Zullen we eens even zien? Soms hier verveel ik me zo bot, vind ik niet meer om in wat is goed. Alles vind ik zacht, allemachtig saai. Hoe kom ik nou weer terug, is het regen daar. En foto's. Wegweek. Nou ben ik wel heel nieuwsgierig. Wat hij al eens zo? Wat voor fantasie had Zaken al je broekt? Profvoetballen. Een profvoetballer bij? En een hele veen. Ja, klopt. Vliegtuig. Ja. In het vliegen toch weer als piloot? Astronaut. Astronaut weer, juist. Waar werd nog wat oors? In het museum. In het museum heb je een schilder. Ga je dat zien? Ik kreeg een schilderles. Ja. Ik mis nog één. In de jungle, heel goed. Wie er op safari, hè? Ik ga eigenlijk even een paar handen nodig die het eventjes met me de boeken nu delen willen. Dan stel me helpen en dan. Deel maar uit. Is het een Fries boek? Het is een Fries boek. Waar vind je kan heel goed Fries lezen? Ik kan dat niet. Dat is lastig, hè? Nou ja, dit boek kun je misschien wel eventjes met meester lezen of lekker thuis lezen. En mocht u hem toch lezen, of je vreemd dan hij of mem, want ja, hij en een mem, je kan echt wel wat meer Fries lezen. Vind je net? Ja. Hartstikke leuk. Ja. Hey, ik ga nog mijn gitaar mee. Ik doe nog even een versje van je jongen. Ja, en dit is dags wel het leukste van mijn vak. Echt, los de band, contact met de band. Ja, dat vind ik altijd machtig mooi. En ja jongens, ik hier lezen met Ildau om Vervest. En werd die inspiratie bij kwam, dat liet ik hem zo even zien. En ik heb nog een heel paar mooie kleurplaten gekregen. En ik ben ook nog dwaande met 2 nieuwe versjes van het Tomke-boekje. En daar komen dan ook weer videoclips bij. Nou, de tekst is van Geertje Douwen, dus binnen mijn eigen teksten. Maar dat is echt prima. Dit is echt wel leuk om een keer een oortje-versjes te doen natuurlijk. En zodat we dat bij de Tomke-versjes zijn altijd. We gaan al even een keer oefenen, dus ik denk ik liet je hem even een licht stukje hier. Even, dit is avontuur. Nou, dit is dus een repetitieopname, dus ben je er net op vast, maar dit is een beetje het idee. Op avontuur, wat spannend, op avontuur, wat stoer, op avontuur, wat spannend, kies mij op avontuur. Een reisje naar de planeta in een zilveren raket. Op avontuur, wat spannend, op avontuur, wat stoer.
Nou, dan haast nog wat variaties. In het korken van een luchtballon lekker zweven in de lucht. Of naar je toewoud in Afrika bij de wilde beesten sjen. En nog hier. Mij het vliegtuig naar de Eskimo's in een iglo-hut van hoes. Nou, is toch grappig? Dus dat is één. En dan hebben we nog stwarren. Ja, stwarren. Mijn bed is een boek. Mijn bed is een boot, een grote boot. De vlier, dat is de zee. In de zee zwemt een haai, een grote haai. Als er niemand het pakt, oh nee. Het stwarmet op zee, het stwarmet bot. Ik waai ploems in de zee. Hoe de haai komt erom, ik komt erom. Als er niemand het pakt, oh nee. Een vlat, ik klim erop. Het vlot druwt in de zee. Ha, de haai pakt me net, hij pakt me net. Ik ben veilig, ik ben oké. Nou ja, dat hebben we een beetje nog hollen om ik op een grut bed. Maar eromheen wat blauwe doeken of zo krijgt, is dat de zee. En dan de traaie vrouwje, Famke, Lois en Ildo. Maar een haaienpak, jongens. Dat binnen de haaikers en die zwemmen dan zo om in bed heen. Dat is... ja, ik ga er wel weer nog in. Dus ben je nog heel benieuwd naar al die orentonkenversjes? Ik zou zeggen, zie je de clipjes even op, want ze zijn echt de moeite waard. Kist vinden op uw Chitsvlog YouTube kanaal en dan onder playlists en dan versjes van Chits. Dus check dat maar even onder playlists. En ik vond echt nog wat leuks in mijn gitaarkoffer. Want ik weer verleden week even naar de Wingert. Daar mocht ik echt even mijn boek van lezen. Via de Frieske Wieken weer daar. En toen heb ik nog heel mooie kleurplaten van haar gekregen. En nou, maar eens even zien. De hele familie. Voor Chits van Hanna. Nou, die gaan echt hun best doen. Oh, dat is toch schattig. Nou, ik vind het toch altijd wel heel mooi. Daar gaan ze er even de tijd van om dat te meidje. Dus deze had heel veel kleurbroek. Altijd heel leuk. Dus moet ik even met hem delen. Ondertussen, nou ik je er ook aan het oefenen ben met die versjes, is Jelke boven bezig om de morgenkleedmaatjes van het behangen. Er komt nog even wat vastrik op, zodat net voor de link helemaal in de morgen zo. Dus dat is hier ook aan het rollen. En ik ga het dekbed van Ildo ook binnenkrijgen. Nou, dan snappen we de kleur ook wel een beetje, denk ik. Want het idee is nou dus om een van deze beiden op alle morgen en plafond te doen. Dus dat wordt gewoon de hele kamer. En dan met al deze kleurtjes. Het printje van dit dekbed naaimaaitje op één morgen. Deze kleurtjes. En dan alle jaar bloempjes op één morgen. Dus echt een beetje in deze stijl. Probeer ik een beetje naai te doen. Nou, ik denk dat ik toch even mijn willen gaan. Een beetje een sfeerimpressie van hoe die kamer wordt. Zelf echt prachtig mooi. Hoe ik wel zo'n dekbed. Ja, ik zal even versjes instuderen. Let's go. Op avontuur. Wat spannend. Op avontuur. Wat stoer. Op avontuur. Nou ja, zou je hem zeggen, het is nooit echt saai en heb ik altijd wel iets te doen. En ja, dat is ook hoe ik ben en waar ik ben. Als ik het al rustig heb, denk ik wel even wat anders. Dus ja, het gaat er een beetje bij. Voor nou wie dit de vlog van deze week. Ik zou zeggen, vond je dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwe tonk omheen en via het net de chill app te downloaden van je tablet als telefoon. En naar het Chitsvlog. Hey hoi!